Vergrijzing leidt tot een rampscenario op de Zeeuwse arbeidsmarkt. En dat gaat nog jaren duren. En we zien dus dat we nog maar aan de vooravond zitten van die pensioneringsgolf. Dat zal de komende 17 jaar nog wel aanhouden en pas in 2040 zijn piek bereiken. En verder in deze Zeeland nu. Files door afsluiting van Vlakentunnel. En actie om loodgewichtjes te verbieden. Goedenavond. Het gebrek aan personeel blijft in Zeeland historisch groot. Ondanks dat de economie komend jaar minder hard groeit. Dat blijkt uit de nieuwste cijfers van het UWV over de Zeeuwse arbeidsmarkt. De belangrijkste oorzaken: vergrijzing en het feit dat opleiding en banen vaak niet goed op elkaar aansluiten. De verwachting is dat de Zeeuwse economie in 2024 stagneert en dat het aantal banen niet zal toenemen. Maar dat betekent niet direct dat er ook lucht komt in die Zeeuwse arbeidsmarkt, waar grote behoefte is aan personeel. We zullen zien dat ondanks die afkoelende economie er echt wel wat gaat veranderen in de economie en in de arbeidsmarkt. Maar die structurele krapte die zal blijvend zijn. Tussen 2020 en 2022 groeide het aantal banen in Zeeland met ruim 7000. Maar het komend jaar zal het aantal banen in bijvoorbeeld de bouw, industrie en financiële diensten licht gaan dalen. In andere sectoren, zoals de zorg en ICT, groeit het aantal banen nog wel. Afgelopen zomer stonden er in onze provincie 11.000 banen open. Die krapte op de arbeidsmarkt blijft dus bestaan. En dat heeft eigenlijk één hele belangrijke hoofdoorzaak en dat is de vergrijzing. Nou, en zoals we wellicht al weten is die in Zeeland wat hoger dan dat landelijk gemiddelde. En we zien dus dat we nog maar aan de vooravond zitten van die pensioneringsgolf. Dat zal de komende 17 jaar nog wel aanhouden en pas in 2040 zijn piek bereiken. Dus we zijn er nog niet zomaar vanaf. Behalve leeftijd is de verkeerde opleiding dus vaak een probleem. Dat kan worden opgelost door mensen bijvoorbeeld om te scholen. Cycle Hub in Middelburg is zo'n bedrijf waar mensen kunnen worden opgeleid tot fietsenmaker. Eerst gaan ze meelopen in de werkplaats om eens te kijken van wat kan je? En op basis daarvan gaan we kijken welke opleiding past bij je. Soms gaat het overigens ook over mensen die al werken bij een fietsenmaker en die nog een diploma moeten hebben. Maar het leeuwendeel is mensen die komen vanuit UWV, vanuit een uitkeringspositie. En die op die manier een ander vak gaan leren. Dus we hebben mensen die vanuit het bankwezen komen tot mensen die ijzervlechter zijn geweest. En waarvan het werk te zwaar is geworden. In principe mensen met een passie voor fietsen en voor techniek, die zijn, dat is wel een beetje de verbindende factor. Ik deed eerst vrachtwagenchauffeur, dan kreeg ik een ongeluk over de kop heen. Ja, ziektewet. Na een jaartje, beviel het eigenlijk dan wil je toch wat gaan doen. Ja, en toen, naar het UWV van wat moet ik nu? En uiteindelijk hier terechtgekomen. En ik vind dat ontzettend leuk. Dus leuker als vrachtwagen. Wat is nou uiteindelijk jouw doel? Wat hoop je te bereiken? Wat hoop ik te bereiken? Om ooit misschien een eigen fietsenzakje te openen. En dan ook in de gebruikte fietsen eigenlijk. Roland is volgens het UWV dus een goed voorbeeld. Maar er zijn nog veel meer mensen nodig om de krapte op de Zeeuwse arbeidsmarkt op te lossen. Files vanochtend om Zeeland in en uit te komen, want de Vlakentunnel is sinds gisteravond dicht, wegens werkzaamheden. De afsluiting duurt nog tot komende maandagochtend. Rijkswaterstaat moet technische installaties in beide tunnelbuizen vervangen. En daardoor is het niet mogelijk een van de buizen open te houden. Maar dat betekent nu bij de Vlakentunnel een omleiding met soms wel een uur vertraging. Vandaar ook de tip van Rijkswaterstaat om deze week thuis te werken of via de N57, de N59 of via Zeeuws-Vlaanderen te rijden. Rijkswaterstaat kiest naar eigen zeggen liever voor een korte, drastische afsluiting dan wekenlange werkzaamheden met verkeershinder. De styreenfabriek van Trinseo in Terneuzen is sinds vandaag definitief dicht. De sluiting was in augustus al aangekondigd en kost ongeveer 100 banen. Maar een deel van de werknemers heeft al een andere baan en de rest kan waarschijnlijk terecht in een van de andere fabrieken van Trinseo in Terneuzen. Die staan op het terrein van Douw in Terneuzen. Westkapelle was vandaag een van de plaatsen voor de jaarlijkse herdenking van de bevrijding van Walcheren.
Het eiland werd in 1944 door geallieerden bevrijd. De herdenking in Westkapelle bij het Polderhuis is een van de grotere herdenkingen. Ik vind het altijd een heel indrukwekkend gebeuren. Ja, ontroerend. Er zijn behoorlijk gevochten hier natuurlijk en er zijn veel offers gebracht. En ik denk dat we daar stil mogen staan ook. Ook was een aantal buitenlandse gasten aanwezig. Wij houden ons specifiek op Westkapelle, omdat dat voor ons de blikvanger is, zal ik dan maar zeggen. En dan hebben we de Engelsen, de Canadezen, dus hier hebben we nog een beetje verbroedering. Vanochtend waren er ook herdenkingen in Aagtenkerken en Domburg. En morgen wordt er herdacht in Seroskerken, Zoutelanden, Koudekerken en Vrouwenpolder. Jaarlijks verdwijnen duizenden kilo's lood in het water omdat sportvissers hun gewichtjes verliezen. Een groep Zeeuwen vecht tot bij de rechter om dat lood aan vishengels om dat te verbieden. De stichting Gezond Water voert deze maand rechtszaken tegen de provincie Zeeland en Rijkswaterstaat. De stichting wil dat de overheid handhaaft en vissers bekeurt omdat ze met lood vissen. Ook vinden ze dat de gemeente met hengelsportverenigingen afspraken moeten maken over het afschaffen van lood aan hengels. Er zijn meer dan 1000 alternatieven voor lood, dus je hoeft helemaal niet met lood te vissen. Alleen elke sportvisser doet dat. Sportviswinkels die verkopen bijna niet anders dan lood. En elke visser die je ziet, die vist alleen maar met lood. En het wordt tijd dat dat eens een keer stopt. Het lood is nodig om vislijnen zwaarder te maken. Maar vissers verliezen duizenden kilo's loden gewichtjes per jaar, blijkt uit onderzoek. En lood is een schadelijke stof. Lood is gif, niet alleen voor mens, maar ook voor het water en voor de dieren. Het hoopt zich op in de voedselketen. Volgens de stichting Gezond Water zijn er genoeg alternatieven voor die lode gewichtjes. Hier hebben wij een klein gewichtje om met kunstaars te kunnen vissen op snoekbaars, snoek en andere roofvissen. Kijk, alles wat zwaarder is als water is in principe geschikt om mee te vissen. Niet allemaal even geschikt, maar geschikt. Dus je kunt overal mee vissen, met oude bougies, moeren, bouten, you name it. Je kunt alles aan je lijn binden als verzwaring. Maar vissers vinden het lastig om het lood te laten staan, zegt Jan-Peter Davidsen. Hij heeft een hengelsportwinkel in Vlissingen en verkoopt veel lode gewichtjes aan sportvissers. Lood heeft een hoogsoortelijk gewicht, dus je hebt een kleine volume. En dat maakt dat het verder werpt dan andere materialen. En andere materialen op dit moment zijn nog niet gelijkwaardig. Je komt gewoon niet qua gewicht in de buurt van wat een loodje doet. Goud misschien, maar dan wordt het wel een hele kostbare hobby. En wat gebeurt er met zo'n loodje als het in het water valt? Dan zakt het langzaam een beetje in de bodem weg. En dan blijft het, over 100 jaar is het nog een loodje. Ik zal niet zeggen dat het goed is, maar je moet het water uit de zee ook niet opdrinken. Dat is ook niet goed. Dat lood dat zit aan een hengel, aan de lijn ook. Hoe kan dat dan schadelijk zijn? Nou, als het aan de lijn zit, dan valt het wel mee. Maar als de lijn breekt, en dat gebeurt nogal eens, dan blijft het lood achter in het water en dan doet het zijn destructieve werking. De sportvissers die zijn de grootste bron van loodverontreiniging in het oppervlaktewater. Onderzoekers schatten het verlies van vislood in Nederland op duizenden kilo's per jaar. Onderzoek naar de effecten is nooit echt goed gedaan, maar in Engeland nam het aantal knobbelzwanen spectaculair toe nadat het gebruik van vislood verboden werd. Als je om lood in het water te lozen een vergunning aan zou vragen bij het waterschap, dan wordt die geweigerd. Als een bedrijf zo'n hoeveelheid lood zou lozen, dan hadden ze een probleem. Dan wordt gelijk de vergunning geweigerd en het bedrijf daarop aangesproken. En als een sportvisser het doet, dan is er niemand die er wat van wil zeggen. De rechtbank doet in december uitspraak in deze zaak. In de loop van de middag ging het op steeds meer plekken regenen. En de wind uit zuid-zuidwestelijke richting trok aan. Op sommige plekken wel tot windkracht 6. Ja, het is de voorbode van storm Ciarán die ook onze kant op komt. Vooral morgenmiddag kans op zware windstoten tot wel 100 kilometer per uur. En de afgelopen tijd hebben we juist zacht weer achter de rug. En daardoor ziet het er buiten nog opvallend groen uit. Nou, zoals je kan zien, het blad van de esdoorn nog knalgroen. We zien dus dat deze rhododendron gewoon al voor de tweede of derde keer nabloei heeft. Hier naast ons staan een aantal van die majestueuze, prachtige mooie zomereiken. Nou, zoals je ziet, die staan nog vol in blad en die staan ook nog vrij groen. En dat is best wel absurd in deze tijd van het jaar. Door het relatief warme najaar zien we op dit moment geen schilderachtige herfstplaatjes in de bossen. En volgens boswachter Paul Begijn gaan we die ook niet meer zien deze herfst.
En we zien dat die kleuren dit jaar veel minder intens zijn. En dat heeft vooral te maken met het ontbreken van zonlicht. Het is een hele sombere maand geweest, veel regen, ook weinig koude nachten. En dat betekent veel minder intense kleuren aan de bomen. En ja, dat zien we bij deze Amerikaanse eik heel sterk terug. Het is vooral bruinig, een klein beetje geel. Dus ik vrees dat dit een beetje de kleur is waar we mee moeten doen dit jaar. En tot zover zet morgen tussen 12 en 2 de tv ook aan voor het NK tegenwindfietsen. Op de Oosterscheldekering hier te zien. En tot zover dus deze Zeeland Nu. Ik wens u nog een hele fijne avond.